Ik heb hoge ruimtes. Kan ik Nico Home Control ook gebruiken om mijn gordijnen automatisch te openen of te sluiten? Absoluut. Met Nico Home Control kan je je gordijnen volledig automatisch aansturen. Het enige wat je nodig hebt is een gordijnmotor. Zo open je de gordijnen handig op afstand via de app, het touchscreen of een schakelaar. Zeker in geval van hoge ruimtes biedt dit een groot gebruiksgemak. Een andere troef is dat je mooie gordijnen langer als nieuw blijven, omdat je ze niet met je handen aanraakt of eraan trekt. In onze showrooms in Sint-Niklaas en Namen tonen we je precies hoe dit werkt. Bovendien kan je deze functie opnemen in een bepaalde sfeer. Als je 's avonds gaat tv kijken, kan je een sfeer instellen waarbij de gordijnen automatisch worden gesloten en de lichten worden gedimd. Een echte aanrader dus.